Hey. Godsamme man, wat een ding. 27 meter 11. Waar heeft hij gestolen hier? En de bovenste bos achter Ville. Oh, dus het is wel een streekproduct. En dat is een, ja, ze kent het wel stellen. En Ja, we gaan hem holen met de jonkheid, ongetrouwde mannen. Op 27 mei is het gebeurd, dus even 6 uur 's morgens komen we hier bij elkaar. En dan wordt de kar geladen. En dan gaan we met jongens van de leeftijd van 12 tot 30 ongeveer. Geven we naar de Vielerbus, dan kappen we hem, liever hem op de kar en dan komen we naar Maargrot. En dan zitten de getrouwde mannen hier op. Oh, de getrouwde mannen zetten hem op. Ja, maar vandaag staan we hier omdat er hij stinkt chef en er is door de beetje de storm en de helle wind is er geen chef geweest, dus voorop hem even goed rekken zat. En dadelijk goed voor de zand weer terug. Maar hoe ver staat hij nou in de grond? De bunker is 2,5 meter diep. Meer niet. Nee. Moet het houden. En dit wordt verder niet meer gezekerd met... Jawel, Ja? met een balk, stolen balk zit er dadelijk achter. En betonplaten weer er bovenop. Dan wordt er helemaal ingesloten. Dus de lees hem eigenlijk eerst plat Ja? in de sleuf. En dan wordt er langzaam zo omhoog. Of je doodgedead. Heb je dat nog nooit gezien? Nee? In alle kerkdorpen niet? Nee man, ik Dat is ben... niet uniek hè, wat we doen. Maar, Nee, maar ik ben in de Noord-Limburger. Hè? Ja, Gierig. En door Hessen dat toch, door zussen die niet zoveel. Nee, dat klopt. Maar vertel, hoe gaat dat dan? Wordt er dan... Ja, je kan ik voetjes laten zien, maar het is natuurlijk voor het beeld. Is dat niet zo waar. Nee, maar dan moeten we ergens nog binnen of zo, of wat dan ook. Ja, nee, we komen er niet aan met de paardenwagen. En Oh, dat gaat allemaal super traditioneel. ja, met dat is allemaal paardenwagen. traditioneel. En dan wordt er, zeg maar, hier wordt de kar wordt dan afgelaten. Of de peert wordt er goed gehaald. Ja. En dan nemen de getrouwde man het over en die doen als volgt. De kar wordt eigenlijk hier zo voor geparkeerd. En een stuk voor, de vod van de den, zeg maar, zo noemen we dat. De boeien de stuk over. Uh-huh. En dan wordt er rustig van de kar afgelaten, omdat er voor zuurder is. Wordt er achter wordt er met stiepen ondersteund. En stiepen, dat zijn die houten duwpalen. Ja. En in principe zit er dan al klem in het gaar. Het gaar is eigenlijk diagonaal van onderaan 2,5 meter diep tot daarboven. Leunt er op de stoeprand. En dan zit er in principe, dan kun je toch niet meer naar links en naar rechts. En vanaf daar wordt er eigenlijk gewoon steeds beetje bij beetje wordt er omhoog geduid. Geweldig. Dat is eigenlijk alles. Maar Hey, en- het staat nu 2 weken ongeveer. 27 mei heb ik een feest gehad hier in het dorp. Dus Leuk feestje, je zit leuk eigenlijk feestje. laat, ja. Ja, noemen ze dat nou de Meidan? De Meidan, veel De mensen de Meidan. Meidan. En in andere dorpen wordt nog wel eens... En wat symboliseert nou voor de mensen bijvoorbeeld hoe de contraille waar ik woon? Veel mensen weten dat niet. Mhm. Wat symboliseert de Meidan nou eigenlijk? Vroeger wordt het zegenen van de oogst en tegen ziektes van het vee. Maar tegenwoordig is het meer het feest eromheen en de gezellige sfeer, zeg maar, zo eromheen op de dag zelf. Dus eigenlijk de hele dag zelf is voor ons als jonkheidszijnde is dat, we maken er gewoon een gezellige dag van. Er wordt zich af en toe ook natuurlijk een pilsje gedronken onderweg. Ja, als het dan echt En niet als anders ze dan- kan, hè? Als je s'avonds hier bent, dan in principe dan zijn we weer klaar met het werk. En dan geniet weer van spijs en drank hier bij het café. Er is dan meestal een live bandje en een DJ. Hey, En dan even hier en de feest. jonkheid zien dus de ongetrouwden. Ja. Ja, dus ik ben nog ongetrouwd. Ik ben nog ongetrouwd. Ja. Oké. Ja. Ga je allemaal eigenlijk? Ja. Ja. Nou, omdat ze net zei, is dat dit eigenlijk werk is voor de getrouwde mannen. Ja, kijk, Ja, dat zien wij niet goed en dan moet verder terug. Ah, oké, ja. We zijn ook allemaal bestuursleden, dus Vera hebben we al eens even dit aangetrokken, jongens, die stadschef en ik bedoel de getrouwde mannen. Ik kan wel lugen optrommelen, maar het hoeft niet, we kunnen dat gewoon even zelf. Het is misschien een paar uurtjes werk nu. En dat zit voor snoer recht. En dan staat het eigenlijk weer goed voor de rest van het jaar. Dan hebben we dadelijk de betonnen platen weer terug erop. Een paar moeten er vervangen worden, zoals gezegd. Ze zijn kapot door de vorst, die kapot gevroren. Maar hier, deze verse die ligt voor hier nu in de längsrichting, ligt voor die erop.
En dan water erom noemen ze meteen even gedaan. Zodat het weer stevig ligt. En dan hopen we dat er gewoon weer netjes blijft staan. Dat er een storm meer overleeft. Heb je nou ook bepaalde tradities met de jonkheid dat je door het dorp gaat en langs de deur gaat? Te bedelen, nee, dat durven we niet. Nee? Nee. Er wordt geen worst verkocht of... nee. Nee? Nee, de jonkheid deed wel hier altijd de traditionele seren met de kermis. Dat is op 24 juni. Dus, Verseren met de kermis? Ja, een seer voor de bronk. Oh nee, ja, dus niet, je gaat geen getrouwde vrouwen versieren of zo? Nee, dat zo netjes zijn we nog wel. Ja, niet dat ik ook op ideeën breng nou. Maar je gaat de kermis, Ja, deur dat is versieren zeer van de vanuit de bronkroute. De volledige bronkroute, die zeer ver hoe de buurtschappen dat niet doen. Dus eigenlijk alle buurtschappen die sieren hun eigen buurt. Ja. Maar veel doen eigenlijk die grote openbare weg neem ik het, maar straten zonder buurtschap, daar zorg je echt voor de volledige versiering. Dus dan hangt voor vlechtjes op, vaandels aan de lantaarnpalen, voor makken, mergel, siertekeningen op de grond, bloemtapijten, allemaal dat soort dingen. Die doen we ook. Met hoeveel man ziet je dan in de jonkheid? Ja, dat is, laten we zeggen, een lid of 30, 35. Met de kermis meestal gaat meer, met het aanhang ook. En dan heb je ook wel enkele dames erbij, want dan is het met de kermis mocht dat wel. Maar daarna willen zeggen, activiteit voor de mannenlijn. Met de kermis, met die bloemtapijt te maken en zo zijn de vrouwen ook van harte welkom. En dan wordt zich daarna natuurlijk ook weer een fijne gedronken. Dus, nou zakt het zand wat beter, denk ik, hè? Ja, er moeten wel een paar gietertjes water nu bij. Ja, het is wel fijn zo. Hoef ik niet te werken als ik met de gist van te kallen. Heb ik een tuinslang? Ja, maar daar had ze me toch gebeld. Nee, een shop extra met die jongen. Maar met 30 man ziet je tevreden? Of loopt dat terug door de jaren heen? Ja, ik moet zeggen, het wordt niet meer zo met de paplepel erin gooien als wie het bij ons eigenlijk is erin gooit. Want ja, Veersen, ik ben 25, die andere man 23. Maar de aanwas van jeugd, vanaf de basisschool zeg maar, want als de basisschool, als ze er met klaar is, dan gaat ze normaal bij de jonkheid. Als ze naar de grote school gaat, dan mogen ze bij de jonkheid. En vroeger, ik sting altijd op te wachten dat je eindelijk moet. En tegenwoordig is de animo toch wel minder geworden. Er zijn altijd nog, het is toch 2-3 per jaar, maar het is niet meer vroeger dat complete jongensgroepen. Dat als ze 12 best, dat ze een rijden versten. Nee, Nee. helaas nee. Maar we proberen wel om dat zo leuk mogelijk te maken ook voor de jongere jeugd. Om ze toch weer erbij te betrekken en dat toch levend te houden. Maar is dat iets waar ze zich zorgen over, Max? Ja, zorg is een goed woord, maar ja, ik zou er wel graag zien dat er bijvoorbeeld ieder jaar meer dan 2 of 3 bij zou komen. Dat gewoon groep, want je moet zich voorstellen, er komen er 2 of 3 bij, maar er stoppen er ook weer wat ouder weer. En, het zijn vaak het zijn niet echt verplichtingen, maar het is geen lidmaatschapsgeld of zo wat ze betalen. Dus, ja, ik vraag me af waarom ze er niet bij zou komen. Het is gewoon gezellig en het is een hele fijne groep, fijne sfeer, hoe ze in samen dingen ook voor de gemeenschap is. Dus het is niet zoals bij een voetbalclub dat ze iedere zaterdag gaat mos doen, absoluut niet. Het zijn een paar keer per jaar dat voor een evenement, zeg maar, methelpen, verseren of wat dan ook, dit soort dingen. Dus ik zou zeggen, kom er allemaal erbij. Wanneer ga je er weer weg? Volgend jaar heb ik Danolen, laatste weekend van mei meestal, behalve als het samen met de Pinkster valt, dan is het anders. Dus nu weet het even niet binnenkort. Dus dat blijft in principe? Het blijft het ganse jaar staan, ja. Dus in principe staat het ganse jaar staat hij een dan. den. Mei dan, ja. Zeker de boom is. We moeten wel even kijken of er dadelijk rechts staat. Dat hebben we nog niet gedaan. Nee, maar ik neem aan dat het toch, want ik ken ze nog niet meer veel aan. Ja, voor hem net recht ligt. Dus de kind ze in principe nou nog corrigeren. als Nee, ze dan dat moet het willen. gaan vol. Maar net heb ik van 3 geschopt en heb ik van een beetje rechter gezet. Dus toen moet niet erg zijn. We waren een beetje safe geweest met de wind. Maar in principe kunnen nu dadelijk niet meer, ook al weet het flink. Nee. Ik kan nooit helemaal aanvallen, hè, want is al balk. Dus dan hebben die getrouwde mannen, die hebben er eigenlijk toch een paar steken Slag hangen gevallen. erop. Ja.
Of misschien één gieterke te weinig. Ja. Ja, volgens mij hebben ze het jaar niet aangewaard. We hebben een beetje beer erin laten lopen, maar toen wordt het... En toen zien ze zich op het terras kon zetten. Ja, precies. Ja. Toen wordt het daarna. Ach ja. Lep nou de bronk, hè? Hm. Wanneer is dat? 24 juni, kermis 2 zondag. weken. Over 2 weken, ja. Het weekend van kermis. Lep het dorp toch nog verhoed? Ja. Ja? Ja, dat is wel. Dat is groot. En Iedereen, morgen, en morgen ooit- nog erger. Dus Iedereen die ooit in Nijrode heeft gewoond, ik kom op kermismaandag terug. dan pakken Luus echt vrij. En dan Ja, komen pakken ze, wij vrij en komen ze het ganse land terug naar het dorp voor voor de kermis. is happening. Dus dat is wel Dan nu zou leuk. er met de filmkamer moeten komen. Ja. Geen flauwe, echt. Dan Zullen we dan mee? heeft de shotterij het rondje om de put, zoals wie het in de volksmond genoemd. En dan gaat de harmonie en de shotterij, die gaan dan ombeurten dan rond de put. En dan is vervolgens weer het shuttersbeer wordt aangehouden en dan is het kermismaandag. Ja. Kermiszondag is bronk, kermismaandag is rondje om de put. Maar dat is wel leuk dat er bij de kermis nog echt van dat soort tradities zien. Dat gewoon Ja. dat Ja, een dat is, vaat aangehouden wordt. Ja. Dan wel. Heel Als ze mooie kunnen tradities. zoeken, dan is het... wil zeggen. Ja, ik hoef je dan niet zeggen, maar... Ja, maar daarom zeg ik het. Ja. Vloeit rijkelijk, ja. Ja, ja. maar, ja. Absoluut. Tot slot, allerlaatste vraag. Als deze nou weer goed gaat, hè? Ja. Want dat wordt dan op het laatste van mei wordt de einde van de andere de gewicht. dag van tevoren. Dus de vrijdagavond werd het vrijdagavond opgehaald en dan zat er gewoon voor mij. En wat gebeurt er dan met... Kunt ze winnen, met zijn lutje gaan. Dus daar heb je nou ook nog wat voor bedacht. Ja, zeker. Kunt ze een lutje gaan voor 50 cent, kunt ze winnen en dan komen we hem niet brengen. Zeg maar Roy, wie lanker is en als we het Ja, goed dat hebben, kan. is hem toegebracht. Ja? Dit is al verloren. Oh, dus, De winnaar van Dus- dit is al bekend. Ja, ja. Oh. Dus tijdens het opzetten dan verloot voor hem. en dit is Eindhoven dorp of niet? Dit Dit wordt is gewonnen door iemand uit Meersen. En de man heeft een open haard of zo. Waarschijnlijk wel. Dat wordt hopen. Ja, dan wordt er een zo'n stukjes gezegd en dan kan er hem komen holen. Hey, Of jongens, dankjewel. Vooral ook Ja, voor doe. het verhaal over de tradities. Want ja, dat zijn dingen, daar ben ik niet zo mee vertrouwd. Dus ik heb er weer het een en ander van opgestoken.